Godverdikke zich. Nou, verstoor ik het ze, hè? Waarom dat de regering zong de aanleg niet vooruit kon? Die gasten, hè, die hebben veel te lakke rijten. Dat is niet gelijk ik. Zeg ik naar ware kloeën ze. Godverdikke. Moet ik alle dagen bikkieburgers eten? Ja, ik heb dus juist nog een bikkieburger gegeten. Godverdikke zich. Hij leidt op mijn moog. Ik denk dat ik er nog 2 weken plezier van ga nemen. Maar die gasten niet ze, hè? Weet je wat dat die eten? De carpaccio van tomaan. Ja, en dat is dus niet alles, hè? Nee, dan krijgen ze ook nog tong met zalm en garnool. Godverdikke zeg. Ja, dan neem ik om dat zo'n carpaccio dat lichter verteerbaar is dan zo'n stootservorming. Dat deed toch in het al, hè? Dat is helemaal geen palaas. Dat is een feestzaal. En de Karel de Gucht, dat is de ceremoniemeester. Ja, en dan mogen de Franstaligen, die mogen voor veerwaardig zorgen. Onze neef Letarve, die mag dan een leken zingen op feestje. En de Karel de Gucht, die zal dat vreed meebrengen. Beste politici, weet je wat je moet doen? Je moet maar volgende week eens een keer uitnodigen. Dan kom ik mij jong aanvullen. Ja, zal er ook geen kloeten van terecht brengen. Maar dan heb ik intussen toch eens een keer goed gefrit. En is die keer geen bikkieburger?